Ik ben Melanie van Noorden en samen met Lian van Wanrooy, oprichter, kartrekker van Stralend Schoon. Stralend Schoon is een buurtinitiatief die de straat weer schoon, veilig, groen en gezellig maakt. In coronatijd liepen we naar buiten, afval werd gewoon zo gedumpt, uit een auto naar achteren geschoven. Koelkasten die hier en daar lagen, het was echt een bende. Mensen kenden elkaar niet meer, het is een doorlopende straat. Het was gewoon zonde, het miste de verbinding. Terwijl de straat wel echt hele mooie panden heeft, een mooie geschiedenis heeft van gemeenschapszin, een goede buurt. Dus ja, deze straat verdiende gewoon beter. Dus ja, het was nodig. Ik ben Schenk Wissels en geboren hier op de Strolseweg op nummer 51. En vanaf die ben ik gewoon op de Strolseweg gebleven. Ja, het was eigenlijk een woongemeenschap. Als kind kon ik alles doen. Kon bij iedereen binnenlopen. Toen kon iedereen kon iedereen. De tuikjes hongen uit de brievenbus, toen kon zo binnenlopen. Dus de poorten achter waren altijd open, de deuren achter waren altijd open. Toen nog wel even lopen. Het wordt een beetje overgenomen door de maffia. Er kwam steeds meer drugshandel. Er kwam steeds meer rottigheid op de straat. Deze groep die doen veel voor de straat te maken, de straat schoon. Schilderen nu een hoop, ze zetten planten neer, schilderen nu een hoop, ze maken een koningsmerk. Maar ze zitten er hard mee bezig, dus dat is wel fijn. Mijn vendel blijft toch mijn vendel. En de Strolseweg is mijn weg. Ik ben Rachel, die gewoon hier elke woensdag handwerken met een clubje van mensen uit de straat in de buurt. We merken dat er heel veel verbinding ontstaat. Er ontstaat vaak van alles. We zien hier nu het handwerken, maar ja, er ontstaat ook vaak als er iets is met iemand, dan is het vaak van kan ik iets voor ik doen of kan ik deze, laat me weten als er wat is of er is iemand niet lekker of het verbindt en mensen zien op zoek naar een prootje kwijt te kennen, het inspireert ook op creatief gebied. Ja, hier werden de mooiste dingen gemaakt vaak. Ik ben Jette, ik ben 18. Ik doe veel binnen de cultuurwereld. Ik schrijf mijn eigen poëzie en spoken word wat ik online post. Ik woon hier sinds 2013 op de Straalseweg, dus dat is 13 jaar. Ja, de Straalseweg is natuurlijk heel lang en dat maakt het ook wel makkelijk. Ik heb veel vrienden op de Straalseweg wonen en dan kun je eigenlijk gewoon de straat uit fietsen en dan ben je er zo. Ik denk dat het meest gezellige van de Straalseweg is dat je wel de meeste buren ken je wel. En dat maakt het groepsgevoel op de Straalseweg wel compleet. Als het aan mij ligt, blijf ik zeker op de Straalseweg wonen. Stralend Schoon zorgt er gewoon voor dat mensen een wijgevoel weer krijgen. En als ze dat wijgevoel krijgen, dan willen ze zich ervoor inzetten en dan worden ze enthousiast. En als er dan hele kleine dingetjes worden gerealiseerd, heel simpel gewoon bloempotten die op straat worden gezet. Of er komt ergens een mooi kunstwerk te hangen of van die boekenbiepjes. Dat zijn mini geluksmomentjes. Maar over 5 jaar zijn wij de mooiste straat naar het centrum van Venlo toe.